Je hebt er vast wel eens van gehoord. Een leven lang ontwikkelen. De overheid zet allemaal mooie programma's neer om een leven lang ontwikkelen te stimuleren. Onderwijsinstellingen zijn enorm druk om bestaande leereenheden om te zetten naar kleinere, daarvoor meer geschikte leven lang ontwikkelen leereenheden. En allerlei applicaties schieten als paddenstoelen uit de grond. Opgericht door verschillende bedrijven om een slaatje te kunnen slaan uit het leven lang ontwikkelen. Maar zorgen al die verschillende zaken er nu voor dat een leven lang ontwikkelen ook daadwerkelijk echt gestimuleerd en goed vastgelegd wordt? Ik vraag het me oprecht af. En daarom maakte ik het whitepaper van Learning Loop naar Learning Wallet. Een blended aanzet om een leven lang ontwikkelen te stimuleren. En in deze video wil ik het gedachtegoed uit het whitepaper kort toelichten. In eerste instantie moeten we onszelf realiseren dat er 3 belangrijke stakeholders zijn wanneer het aankomt op een leven lang ontwikkelen. Buiten degene die zichzelf een leven lang moet ontwikkelen natuurlijk. De eerste is het bedrijfsleven. Het bedrijfsleven voelt een enorme behoefte om dat leven lang ontwikkelen te stimuleren. Daar waar je in het verleden namelijk een diploma haalde en goed 40 jaar hetzelfde werk kon blijven uitvoeren, verandert werk nu veel sneller. Is heel goed mogelijk dat je in een bepaalde baan om de 3 tot 5 jaar hele andere werkzaamheden moet uitvoeren. Oftewel, je moet constant worden bijgescholden om maar bij te kunnen blijven. Het bedrijfsleven speelt daarin ook de rol dat zij die leerbehoeften in beeld moeten brengen. Dus wat zijn die ontwikkelingen in de maatschappij en vooral in het werk dat wordt uitgevoerd waarop ingespeeld moet worden. Zodra zij dat in beeld hebben gebracht, nemen zij contact op met onderwijsinstellingen. En het is aan die onderwijsinstellingen om ervoor te zorgen dat die leerbehoefte die er ligt ook daadwerkelijk wordt omgezet naar onderwijs. Naar eenheden waarin mensen ook daadwerkelijk nieuwe vakkennis, vaardigheden en competenties zichzelf kunnen aanleren. Tot slot hebben we natuurlijk te maken met de overheid. De overheid speelt een soort regierol in het geheel. Zij kunnen ervoor zorgen dat een leven lang ontwikkelen wordt gestimuleerd, wordt gefinancierd. Maar zij kunnen er ook voor zorgen dat bepaalde eenheden, leereenheden, worden erkend en daardoor een bepaalde waarde krijgen. Nou, zodra dat bedrijfsleven een leerbehoefte in beeld heeft gebracht, of leerontwikkelingen die moeten worden omgezet naar onderwijs, kan het onderwijs daarmee aan de slag, zoals gezegd. Echter, er wordt heel vaak gekozen om dat binnen de bestaande kaders te doen. De kaders van de bestaande onderwijsinstellingen of juist volkomen digitaal, zodat het lekker makkelijk vanaf de bank kan. Maar de meest ideale oplossing is een combinatie van beide. En de Learning Loop die maakt dat mogelijk. Wanneer we kijken naar de Learning Loop, dan moet een lerende eerst zijn eigen leerbehoefte naar boven brengen. Stel, je werkt in een bedrijf en je zit in een bepaalde baan, dan heb je natuurlijk al bepaalde vakkennis, vaardigheden en competenties. Je moet niet helemaal bij 0 beginnen. Maar er zijn ook dingen die je misschien nog even moet bijspijkeren of totaal nieuwe dingen waar je echt mee aan de slag moet. Nou, dat breng je in beeld en dat noemen we de leerbehoefte. Vervolgens, op basis van die leerbehoeften, krijg je een stukje content aangeboden. Jij krijgt op jouw niveau, adaptief zoals we dat zeggen, leercontent aangeboden die ook echt past bij hetgene waar jij je op dat moment op moet ontwikkelen. Die content die kan op verschillende manieren worden aangeboden. Dat kan bijvoorbeeld digitaal, middels een e-learning, maar dat kan ook fysiek in een klaslokaal. Daar is geen echt hele belangrijke regel voor, wat nou het beste werkt en wat niet het beste werkt. Wat wel belangrijk is dat de content die wordt aangeboden ook gelijk actief wordt verwerkt. Oftewel, er moeten gelijk actieve verwerkingsvragen worden gesteld, zodat er ook gecontroleerd kan worden of de lerende in ieder geval de theorie al snapt. Maar als je de theorie snapt, zegt dat nog niet dat je dat ook daadwerkelijk kan uitvoeren in je dagdagelijkse werk. Daarvoor moet een uitdaging voldaan worden. Op basis van de content die is aangeboden, krijgt de lerende een uitdaging aangeboden. En die uitdaging dient in de echte praktijk te worden uitgevoerd. Dat hoeft natuurlijk niet altijd helemaal alleen. Dat kan ook onder begeleiding van bijvoorbeeld een werkplekbegeleider of een docent. Zodra die uitdaging is uitgevoerd, moet die uitdaging sociaal gevalideerd worden. Oftewel, iedereen die betrokken is bij die uitdaging, het uitvoeren van die uitdaging, moet zijn of haar mening kunnen geven. Of het nu gaat om een klant die iets vindt van iemand die hem of haar geholpen heeft. Of een docent die een bepaalde rol wil zien van iemand. Of misschien collega's of werkplekbegeleiders. Een verschillende uitdaging vraagt om verschillende validatoren.
Afhankelijk van de uitdaging wordt er dus bekeken wie dat zouden moeten valideren. En het is wel altijd belangrijk dat die mensen een bepaalde rol op zich kunnen nemen. Dus ook een bepaalde waarde uitstralen. Daarover straks meer. Vervolgens zorgt die validatie ervoor dat de leerbehoefte wordt aangepast. Voert iemand namelijk een taak superieur uit, dan wordt de leerbehoefte dusdanig aangepast dat diegene geen content aangeboden meer hoeft te krijgen op dat onderdeel. Hij of zij heeft namelijk aangetoond dat hij het kan. Blijkt dat het niet zo goed gaat, dan moet die persoon nog meer geleerd worden en misschien in een wat ander tempo geleerd worden over de content. Adaptief wordt er dus weer content aangeboden aan de lerende. Nou, zodra een leereenheid dan is afgerond, kan een lerende een badge verdienen. En die badge die herbergt verschillende informatie. In eerste instantie natuurlijk de erkenning vanuit bedrijven en onderwijsinstellingen. Zij hebben immers gezegd dat hetgene waar de lerende mee aan de slag is gegaan belangrijk is. Zij hebben er ook voor gezorgd dat de indicatoren waarop de sociale validatoren het beoordelen, dat die worden opgesteld. En dat wanneer iemand bepaald gedrag laat zien, dat hij of zij dat dan ook als voldoende kan afronden. Het tweede is dat een badge een regionale kleuring kan hebben. Stel dat het bedrijfsleven in Limburg samen met een school in Limburg een bepaalde leereenheid creëert. Dan heeft die leereenheid in Limburg 100% waarde. Wanneer diezelfde leereenheid echter in Groningen wordt uitgevoerd, zou het zomaar eens kunnen zijn dat het bedrijfsleven en de onderwijsinstellingen daar zeggen dat die maar voor 90% waarde heeft. Want 10% uit die badge of uit die leereenheid is niet relevant voor de regio Groningen. Op het moment dat Groningen dan daar wel iets mee wil en die 10% ook wil aanvullen, zouden ze eigenlijk die leereenheid moeten kunnen copy-pasten en kunnen aanpassen naar hun eigen behoeften. In dat geval blijft de badge in Groningen wordt dan 100% waard. En de badge in Limburg zou dan 90% waard kunnen zijn als er niet veel veranderd is, behalve die 10% die nog miste. Zo krijg je dus een hele goede duiding van wat een badge precies in een bepaalde situatie of een bepaalde omgeving waard is. Nou, daarnaast laat de badge zien dat er sociaal gevalideerde skills, dat daaraan voldaan is. En wie diegenen zijn die dat ook sociaal gevalideerd hebben. Want zo'n leereenheid kan natuurlijk niet zomaar door Jan en Alleman gevalideerd worden. Het kan gevalideerd worden bijvoorbeeld door een docent, door mensen uit het bedrijfsleven of door andere mensen, werknemers, die badge al reeds verdiend hebben. Of in een bepaalde rol zitten, bijvoorbeeld de rol van klant. Dan wordt dat ook in die badge vastgelegd. De beoordeling van de klant kan soms heel erg veel waard zijn en soms iets minder waard dan bijvoorbeeld de beoordeling van een docent of van een werkplekbegeleider. En dan tot slot is het ook goed om de badges een bepaalde houdbaarheidsdatum te geven. Vakkennis en vaardigheden moeten immers constant worden bijgehouden. Het is niet meer zo dat je iets leert en het er dan van uitgegaan kan worden dat je dat ook 40 jaar lang blijft beheersen. Nou, die verschillende badges moeten vervolgens opgeslagen worden in een zogenaamde learning wallet. Een wallet die is gebaseerd op blockchain technologie. Eigenlijk zou je dit kunnen zien als een grote database of een groot cv. Alles wat je hebt gedaan wordt in je learning wallet opgeslagen. En door dat in de blockchain technologie neer te zetten, kunnen we ook voorkomen dat het erg fraudegevoelig is. Daar worden namelijk alleen maar zaken ingezet die daadwerkelijk ook communiceren met de wallet. De wallet kan ook een andere rol spelen dan alleen maar opslag. Het kan ook ervoor zorgen dat mensen bepaalde notificaties krijgen. Hier zie je bijvoorbeeld een badge die een bepaalde levensduur heeft en niet meer vernieuwd kan worden. Na de tijd dat die verlopen is, zal die ook daadwerkelijk verlopen zijn. Maar er zijn ook badges die wel vernieuwd zouden kunnen worden. Deze heeft een bepaalde levensduur en kan hier vernieuwd worden en vervolgens heeft hij weer een bepaalde levensduur en kan die weer vernieuwd worden. Op die manier kunnen die badges en de learning wallet er ook voor zorgen dat mensen gestimuleerd worden om weer aan het leren te gaan en zichzelf te ontwikkelen. Wil je nou meer weten over dit gedachtegoed? Download dan het whitepaper van Learning Loop naar Learning Wallet en blended aanzet om een leven lang ontwikkelen te stimuleren.